In Sportstad Heerenveen wie het slot van de landelijke rolstoelbasketbalcompetitie. Een verslag van Freer Kwijma. Dit is het jonge team van Dyna 74 uit Heerenveen. Zij spelen voor het eerst mee in de B-divisie. Kevin Voorentholt, wie voetballer, maar is 3 jaar lang zijn voet kwijtrekken. Hij lijkt het talent te hebben voor deze sport. Nou, ik doe het nu nog voor mijn lol. Misschien als ik klaar ben met school dat ik dan er vol voor ga. Maar dat moet ik allemaal nog even zien. Het zou wel mooi zijn. Eerder dit seizoen was het verlen van Redeos uit Leiden. Maar nu binnen de rollen omdraaid. Het team leert vlug. Ja, we hebben gigantische vooruitgang geboekt. Nu is de doelstelling wie van de jonge teams 8e te worden. Dan gaan we het eigenlijk wel goed in. Omdat we een heel jong team hebben zonder ervaring. Echt zonder enige ervaring. En als de juist wat vervlucht genomen heeft en dat we nou gewoon in ieder geval vierde worden. En als we aansten van de medium jouw de tweede wedstrijd ik nog winnen. Dan worden we gedeeld redden. Dus dan hebben wij meer dan onze doelstelling halen. De tweede wedstrijd wordt Romwon van Middelburg. Voor het 15-jarig talent Jelmer van Brunschot een mooie opwarmer. Want hij mij op een jong ook nog meedoen bij DOV uit Ljouwert om de titel. Die finale, halen jullie die binnen? Ja, natuurlijk. Dus volgend jaar Eredivisie? Ja, daar zijn we wel van plan, dus deze gaan we winnen.